dan zit hij nog hartstikke eerder wel wat als hij pop is. Nee, jouw supermarktbaas. Ja, sta ik erop, ja? Ja, je staat er nu wel op, ja. Dus ik wil wel Fries praten, hè? Doe praat natuurlijk Nederlands. Nee, ja, sorry. Ik moet wel steeds, als je gaat in beeld komt, moet ik wel zo staan. Want Ja, dit is behind the scenes, hè? Dit is even behind the scenes hier, hè? Ik ben nog even bezig met mijn livestream die we opzetten beginnen, dus dat is helemaal mooi. Hier? Ja? Je doet het altijd op de grond, hè? Daarom, ja. Dan moet ik eigenlijk wel een kleedje hebben. En ik denk dat gewoon dat is die kant over de film. Nee, die kant uit. Ja, dat zijn genoeg kleedjes. Ja, jij werkt hier, Klaas? Ja, ik werk ook. Doe je niet meer? Al de hele tijd niet meer. Hier niet, op locatie wel. Er zit een batterij in. Er werd nog Maar dat is wel met een bandje erbij, toch? Speel ik gewoon met een bandje op met? Dat is wel het makkelijkste. Ik heb hem alleen met één hand repeteren, met bandje erbij. Oké. Je moet wel even met bandje erbij. Je moet mij met bandje. Is die eens instarten, dan hebben we even een hoogste oog op ogen, toch? Dat bandje. Dat bandje hoor ik niet, maar ik hoor wel door dat ding als hij aan. Ja? Voor degene Ja, zo'n beetje ja, ik beweeg hier wat denk ik. Ik moet af en toe wat in trappen dan. voor. Dat is niet van, dat zit in muziek denk ik. Dat heb je al los. Ik ga het niet zelf. Dit is het. Raad het niet zelfs? Het is hartstikke leuk dat je mee bent, Sjorgen. We zijn nog bezig met het opbouwen van de Danny Panadero vrijdagmiddagborrel die om 4 uur begint. Dus we moeten opbouwen, hè? We zijn echt achter de schermen, ja. Voor degene in een verpleeghuisachtig glas. Voor degene die nu zit achter de raam. Oh, dat is snel. Ben ik nou te langzaam? Klaar? Voor degene zonder te mensen. Voor degene die vecht voor zijn leven. Voor degene die geslaagd is zonder examen. Moet nu weten, we doen het allemaal samen. We doen het samen daarin. Zo is het niet. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Kan dat band wat harder op mijn oren? Van zing, vecht, huil, bid, lach en bewonder. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Niet zonder ons. Voor degene die al weken zonder werk zit. Voor degene die zijn kinderen les moet geven. Voor degene die staat op 1,5 meter afstand. Moet nu weten, we doen het allemaal samen. Voor degene die sportbergt in de IC. Voor degene zonder toiletpapier op de wc. Voor degene die zegt dat het allemaal wel meevalt. Moet nu weten, we doen het allemaal samen. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Zullen we even een lijntje af van Klaas? Klaas was een lijntje af voor de muziek. Zing, vecht, huil, bid, lach,
je weten, we doen het dan wel samen. Komt ie aan! Zing, vecht, huil, wit, lachen, werk en bewonderen. Als we een scherp stelt, dan werk en bewonderen. Zing, vecht, huil, wit, lach, werk en bewonderen. Zing, vecht, huil, wit, lach, werk en bewonderen. Niet zonder ons en niet zonder ons, niet zonder ons, niet zonder ons, niet zonder Daniel Mits, niet zonder ons, niet zonder al die toerisme op Brabant, niet zonder ons, niet zonder GV Audio, die hier belangeloos, hier alles heeft. Hey, en ook niet zonder jou, wat gezellig dat jij er ook bent. Het wordt steeds professioneler, het gaat allemaal Ja. anderhalve meter Ja, afstand, het is ja. ongelooflijk. Ja, mensen krijgen de corona. Oké. Dankjewel. Wat is er? Top, dit gaat helemaal leuk worden, man. Ja, wat toch? Ga je met hoofdletter? Lekker nummers gaan doen. Audio. Ik kan nog met YouTube zoeken. Oké. Het is ging nog zelfs Wauw. anders. Het is geen stage clubbers, hè? 5 gigahertz. Sorry, Met die switch aan? WhatsApp, joh. Ik heb wel lachen. Dus Ja, ja, precies. is het goed, hè? Is het goed, hè? Goed. Ja. De goede stream. Dat die... Het wordt hetzelfde, hè? Nou, die kabel nog in die zijn steeds een wifi door. Prima, lieve man. Prima, lieve man. Nou, dat mag zo goed voor meteen. Snel dingen, joh. Heel snel dingen, meisje. Moet je maar even loeren. Dat is even achter de schermen. Hè? Dat is even wat oors. Echt achter de schermen? Ja, echt achter de schermen. Zo zijn we dus eigenlijk elke dag wel bezig. Zelfs Al 12 keer Hanna had thuis. het nooit jongen, hè? Nee, Nee. de Nee. eerste keer. De eerste keer dat ze dit just, hè? Ja, Wat vies ervan? ja anders. Moet Oh, even jammer. wennen. Jammer om Ja, de vies maar- ervan. Gewoon zo Oh, je was klein. als weer het net, toch? Nee, maar ik ben gewoon zo klein en Zo spaghetti. Bart die is ook bezig. En die Bart die kan je doen onder slag. Wat dus doen we haak. Teammeidje, want die is aan het inplannen. Ja, dat hè? Oh, Ja, maar ik wat zeker. Dadelijk te zien op de Facebook van LF 2028. Dan mag het zelf maar wel, hè? Jongens, dat was zo. Zo. Dadelijk te zien op de stream van LF 2028. Danny Panadero, de vrijdagmiddagborrel van Danny Panadero, hè? Samen met Daniel Metz. Hoe maak je hem noemen? Oké. Ja. Wow. Zo, je hebt de camera even ingesteld, zo. Dit is het shot dadelijk even. Dit is een vast shot. Zie je? Komt helemaal goed. Danny's autopaleis. Hebben we al niks slechts? Nee, die hebben we net. Ik had nog geen lijn van Klaas. Klaas! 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 Ja, ik zal Klaas even weer de beul krijgen. Ja, 1, 2, 3. Oh, sorry. 1, 2, 3, 4, 4 horen. 1, 4 minuten. 2 minuten. Ja, 2 minuten. Ja, zwaar passen. Ja. Komt helemaal goed. Wat een flight case. Wat een flight case. Kom maar, die opstelling zo, hè? Wel die boksen. Ja, maar kijk goed geloerd. Hè? Maar ik echt live geloerd worden.
singles, hè? Dit is heel erg momenteel, die singles. Ja, Oh, de single mensen? ja, nou, sowieso over mijn singles. Jouw singles? Ja, dat gaat niet meer goed. Net als ik naar je toe ga. Ga je net stoppen met dansen als ik naar je toe ga? Goddammit. Ja, geen Hettingas, als je de wereldapparatuur hier en het zit hier al in gewoon te steken. Er gebeurt niks mee. Op het stuit. Maar ja, wie gebroken nou de apparatuur? Het was in het bos niet heel veel maar oud hakkers weg is een spierballenzaak. Als het was in het bos, dus die blijft gebleven. Stort hij als een wraak in de kaart voor je been. Broodjes met leven en broodjes met taart. En hij is koude pils, pas er goed bij elkaar. En heeft veel en hij voelt zich wel loop. Maar doet hij je tikje daarop. Is de laat en verkweet. En ik had de voren is de pols en gezweet. Daar jaagt hij de spagels in de lucht en in bed. En 8 in de dag en het trash wel op bed. De meisjes zijn bol op een man in het bos. Ze worden het liefste groen op het bos. En als hij daarvan houdt, blijft hij goed zijn wat ik zeg. Neem de trein naar de bus. Al die beelden met die leesbril, die moeten weg hoor. Waar jaagt hij de spaans in de rood en bed. En dat in de dag en een schatje op het bed. De meisjes zijn dol op de man. Oh, exposed! Zeg een kus door het bos. Dus als u daarvan houdt, dan luister goed naar wat ik zeg. Neem het blij naar het bos. En ga naar de
We zingen heen in het café, voel ik me toch, laat ik me gaan. Kom op de dikke maan, kom op de dikke maan. Wat bij een kraantje van de halen, zijn wij van zet vandaan. Gaan we er vandoor. Ja, puur gaan feesten als een beest. Hey, hey, hey. Kom op dikke maan, kom op dikke maan. Op het treed zoals de meesten. Hey, hey, hey. Ja, kom op dikke maan, kom op dikke maan. Cola, de deur die gaat hier nooit op slot. Je lacht je echt kapot, want het is hier een feest. Wanneer de bar staat te stil, ik geen rem verspil, geniet ik hier de bed. Nee, geen sambuca, of een shot tequila. Nee, soms geen passoa, ook een tiki cola. Schijnkraag, wordt ik toch zo blij. Gezelligheid die geen tijd, ik kan hier op wat mee te maken. Kom op een dikke maan, kom op een dikke maan. Want wij zijn vrienden voor altijd, je bent de hele wereld aan. Hier uit de veld samen, ja we gaan ervoor. Doe mij een biertje en al een krukje vrij. Wat van die grote schijnkraag, word ik toch zo blij. Gezelligheid die geen tijd, ik kan hier op wat in de baan. Kom op een dikke maan, kom op een dikke maan. Want wij zijn vrienden voor altijd, kunnen de hele wereld aan. Hier uit de stad te slaan, ja we gaan ervoor. Nee, niet café, voel ik me toch, laat ik me gaan. Kom op een dikke maan, kom op een dikke maan. Want wij zijn door ons morgens vroeg, wat bij een kraaien van de haarden. Zijn wij van zich vandaan, gaan we er vandoor. Lekker, lekker. Wat zei je? Als de dagen korter worden en de kou in de lucht, gaat het klima nog van binnen, wordt dit toch laat de wind besturen, en wat iemand bedacht, dan ga ik met mijn vrienden van die geile Amsterdam. Met een drankje op een bankje op een hele druk terras, na het tweede lekker eten uit de glas, geniet ik pas van het weer, van de sfeer, hier leef ik steeds naartoe. Wanneer ik de piste moe is, daar het liefste wat ik doe. Ik wil jagen, jagen, jagen door de sneeuw van de allerhoogste berg met een jodel en de schreeuw. Nou naar de appelen schieten waar ik niet zo scherp in zie, wil ik alle dagen jagen door de sneeuw. Hier is het in een uur bijna de orde van de dag. Hier in de muziek aan het alles door. Heb je me zo de goede jaar is hier niet meer spaas. Maar gezelligheid geen tijd en nog meer. Je bent snel door het knier zo hoor. Je bent snel door het knier zo. Naar recht houden. Recht houden dan het beste. Hier leef ik steeds naartoe. Wanneer ik die piste moe is, dat het liefste wat ik doe. Ik wil jagen, jagen, jagen door de sneeuw van de allerhoogste berg met de jodel en de schreeuw. Maar de appelen schieten dan ik het zo snel in zie, wil ik alle dagen jagen door de sneeuw.
sneeuw. En aan de apres-ski toen had ik niet zo scherp zie, wil ik alle dagen jagen door de sneeuw. Ja, ik wil jagen, jagen. Aan de allerhoogste weg met die honden in de sneeuw. En aan de apres-ski toen had ik niet zo scherp zie, wil ik alle dagen jagen door de sneeuw. Alle dagen jagen door de sneeuw. Alle dagen jagen door de sneeuw van de nevel. Mooi. Mooi, hè? Het is een groot publiek, hè? Heel het netjes, kwam. Ik ben lang blij dat we je mag. Daniel, je krijgt groeten vanuit Ameland. Papi. Van Willem Kiewiet. Kijk. Tom Kiewiet, Molenaar en Nou, morgen wel. Nee, die is voor de vrouw. De mondschijf. De smoelschijf. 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 Oké dan. Hoe lang nog? Nee, 9 minuten. 9? Ja. Dan met er. Dan met er. 9 minuten! Nog een minuut. Pik een diertje. Ja, dat is nog echt. Diertje. Mooi. Ja. Of hier in hetzelfde, nou ja, dat is wel lastig, hè? Dat is wel zeker, want in hetzelfde netwerk zit maar zo'n naam. Dan kun je gewoon de wakker. Maar Phoenix call. Ja, Die Die uitzien, ja? Het is wel netwerk en die uitzien. Je zit in het netwerk. En ja, je doet niks voor een screen grab. Zit je in het gym, hoor? Maar ik ben een jaar koers zeggen, hè? Ja, nee, dat had ik niet telefoon in. Ja, maar dat had ik niet telefoon in. Maar ja, ik had me nog wel om die 80-20 regel en ik zo op 20. 20 weken. Batterij voor elkaar. Oh, 20? Dus dat verneukt me nog. Beste mensen, hou die batterij van die telefoon altijd tussen de 40 en de 80%. Dan houdt het beste die batterij. Ja, of dan is het al een eind van die leeg. En dan kerst net meer ding dan. Hé? Wat dan? En op zo'n procent, dat ding is haast leeg. Dat is een rollator, dat is gewoon aan. Ja, maar ik had niet twee dingen, dus dat ken ik. Ja, een beetje moest erop, hoor. Oh, Jilt. Ja, het begint te stralen, jongens. Wil je hebben? Wil je hebben? Dat zou mooi bij je was een nieuwe MacBook. Een MacBook Pro had ik niet normaal een USB. Waar is die van sturen? Nee, dat niet. Oh, wacht, ik had ik gewoon later. Kost een tientje. Ik wil je niet mee, jongen. Kost een tientje, joh. Shit. Nou, ik heb een gouden en optrekken, hè. Dat maakt, hè? Man, joh, dus ik weer een 80% hoor, joh. Komt die laag. Ja, hè? Die laat die terugbladen wel volgende orde. Ik kom niet in. Maar beste meisken, die gaan dus dadelijk even live op de Facebook van LF 2028. Dat is het vinden op Facebook dus. En dan geven we jong, geven we dan weer even verder live. Dus, en dan sturen we dit aan, denken we even nog aan, dan geven we jong wel even verder. Mensen kunnen de hele tijd die link niet vinden. Als ik gewoon zeg dat evenement, dan is dat toch gewoon al die link, of niet? Ja, maar je moet gewoon naar kort. Geloof ik zo. Facebook.com/LF2028. /live. En daar staat je altijd in. Oh, slash live, oké. Dat is de makkelijkste. Zo, dat de partij staat in de schoppen. Dan moet ik even een lijntje mee op. We hebben een molenlijntje gemaakt. Ja, dat is hartstikke mooi, man. Dat staat maar voor. Maar. Even kijken. Leeuwarden. Leeuwarden.
LF2028. Nee, facebook.com/LF2028. Oké. Ja, jongen ben we gewoon wel live, denk ik, hè? Op het kanaal, dus zullen we daar gewoon echt aan werken, hè? Maar we kunnen al in mei pakken dat we live beginnen. Ja, dan kunnen we gewoon met een game mei pakken. Altijd hoe laat eigenlijk? Hoe laat? Ja, ik weet niet hoe laat. Ik denk een uur of 8 of zo, 10:08 of zo. Maar dan ga ik even inplannen, misschien kan ik daar gewoon wat. Denk ik. Ja. Kan wel hem. Ja, die jongen, niet alleen. Lekker. Klaas, is er nog contact van mijn Jacco Stijn of niet? Nee. Maar Stroom? Nee, Waar gaan we heen eigenlijk? Makken. Waar gaan we heen? Maar makken dat ik mij? Aan de herenzijde. Dat was het zo mooi. Omvormen bij. Lekker omvormen. Ja. Ik ga een omvormen van maximaal 1200 watt lopen. Blok staat. Nee, maar ik het ook niet zetten. Maar ik het ook niet zetten, hè? Nee. Bestel maar. Jullie hebben niet. Daniel, gaat het goed? Ja, Mooi. goed. Gaat het nu goed weer? Ik kan het niet zien, maar ik moet het lijntje van jou nog even. Dus dan even het afspelen? Dat kan. Nou, we hebben nog 3 minuten? klein 3 minuten. Gaat snel. Goed weet. Tijd gaat snel. Damn flash. Oh, de helikopter is er ook al. Die helikopter wordt die is vroeg gedaan. Even binnen? Goed ding, hè? Is hij nu opgeladen? Ja, je dacht even. Ja. Prachtig plaats. Screenshotten. Martin DB. Wacht even dat ik Dries Roel vind. Drieski. Is het goed zo? Wil je hem zien trouwens? Of, je ziet er niet zoveel zien natuurlijk niet. Nee, maar goed, ik moest gewoon zorgen dat ik hier naar kijk. Ja. Dat de vorige keer ook veel te scherm te kijken, maar met deze bril op maakt het niet zo veel uit. Nee, zie je. Maar daar wel. Ja. En die maat van mij zegt, en ik zie wel heel, die zei van, ik zag wel eigenlijk dat je die glazen had. Ja, die weet het. Ja, die weet het net op, hè? Die letten dus op. Die denkt van, Ja, gaan we, hoe ver ben je Klaas? Ja, ik ben klaar voor. Jij bent er Klaas voor? Ik ben klaar voor. Ik heb het intro klaar staan. Klaas Oh, we hebben nog 20 seconden. Klaar 20 seconden. 20? Ik sta er klaar voor. Dus zeg het maar. Exposed. Hè? Exposed. Komt de helikopter straks aan. Je had een heel grote toch? Twee plaatsen. Piloot erbij. Huh? Kan wel toch in die helikopter? Ja. Nog 5 seconden. 3, 2.
inderdaad. Zojuist geland en bruin gebrand, rechtstreeks vanuit een zonnig Spanje. Deze blonde god met de stem van een engel speelde al vele zalen plat en doet menig vrouwenhart sneller slaan. Hier komt hij aan. Geef hem een daverend applaus. De enige, echte Danny Panadero. Wat een enthousiasme, wat een applaus, wat een gekkenhuis, wat een sfeertje. Nu alweer. Ongelooflijk. Lieve, ja, rustig. Lieve mensen. Ja, rustig. Wat een applaus. Hé mensen, daar zijn we weer hoor. Het is weer vrijdagmiddag. Zit iedereen thuis? Ja, iedereen is er klaar voor. Is iedereen hier er ook klaar voor? Ja, moet je eens horen, wat een gezelligheid, wat een gekhuis. Jongen zeg, wat een sfeertje mensen. Hier zijn we weer met de vrijdagmiddagborrel, de Frimibo Panadero. En mensen, wat een week was het weer, hè. Jongen, we hebben weer van alles meegemaakt. Of eigenlijk hebben we helemaal niks meegemaakt. Ik ga eerst even vertellen waar we zijn, mensen. Want we zijn weer op een andere locatie. Vorige week zaten we in het prachtige Cambuurstadion. Dat was natuurlijk hartstikke leuk, even een nieuwe locatie. En we zitten hier weer in een prachtige locatie. En als jullie goed een beetje kijken, dan lijkt het wel of we echt in op een podium zijn. Hè? Met boksen, speakers. We hebben hier van alles staan. Nou, kan ik jullie vertellen, wij zijn namelijk bij GV States Equipment. Dat zijn de jongens die zitten in de verhuur. Nou, ik kan je zeggen, alles staat nu hier binnen. Oftewel, er is niets verhuurd. Nee, want er zijn geen evenementen, er gebeurt helemaal niks. Maar ik ken de jongens goed, ik denk, weet je wat, ik kom even bij ze, gezellig, hebben zij ook een leuke vrijdagmiddagborrel, want de jongens zijn druk bezig geweest natuurlijk. Er staan hier allemaal van die flaatcases, er zijn hier allemaal andere spulletjes, alles staat keurig opgebouwd, alles is geverfd, alles is nagekeken, want dat is het enige wat ze tot nu toe gedaan hebben. Dus we hopen maar dat we weer, de jongens weer snel al hun apparatuur door het hele land kunnen gaan verhuren. En ik wil de jongens even bedanken dat wij vandaag hier de vrijdagmiddagborrel mogen doen. Het klinkt allemaal heerlijk, we hebben echt de speakers opgehangen en het ziet er allemaal fantastisch uit. Mensen, we hebben een prachtige week gehad natuurlijk. Het was een week met weer allemaal weer complottheorieën natuurlijk. Ja, als iemand zegt van complottheorie, nee, het is echt waar hoor, het is echt helemaal niks van gelogen hoor. Want Bill Gates die zit daar gewoon achter met alles natuurlijk. En de 5G zit erachter. En had je dan een gerenommeerde
longarts die dan niet in het OMT zit, maar ja, had die zomaar wel bij kunnen komen natuurlijk. Die had er allemaal vragen. En ja, en als je vragen hebt tegenwoordig, als je het allemaal niet weet, ja, dan ben je ook zomaar een epidemioloog. Want ook alle epidemiologen weten niet hoe het zit. En alle Jaap van Dissels weten niet hoe het zit. Wat hebben we nog meer eigenlijk? Alle virologen, die weten niet hoe het zit. Dus er was hier nu een longarts, ook iemand die dus, ja, met longen, ja, dan denk je van, dat is heel interessant natuurlijk. En ja, die heeft allemaal vragen van, misschien komt het wel hierdoor en dat. En dat gaat nou viraal. Niet anaal, maar dat gaat viraal en dat is allemaal heel erg. En, nou goed, hebben we ook weer gehad. Even wat interessants en iedereen ging het delen. En toen kwam er weer een ander die zei, dit is allemaal gelul. En je hoort er niks meer van. Goed, we hebben in Amerika hebben we geen corona meer, maar dan hebben we nu Obama-gaten. Obama-gaten hebben we daar, Obama-gaten. Weet ook niet wat dat is, niemand weet wat het is, maar het gaat in ieder geval niet over corona en dat is natuurlijk de bedoeling. Goed mensen, wat hebben we nog meer gehad? Dit is groot nieuws natuurlijk, want ik wil wel even kijken, hoe is het thuis met jullie nagels? Want dat was wel echt heel erg, hè, jullie nagels. Hè, ik bedoel dat je geen vreten hebt, is niet zo erg. En dat je niet kan poepen omdat je geen wc-papier hebt, is niet zo erg. Maar je nagels, dat is heel erg. Dat je je nagels niet kan verzorgen. Hè? Dus ik doe het altijd zelf, gewoon bijten. Ik kan heel netjes bijten, dus ik ben eigenlijk ook een soort nagelstudio. Dus mochten mensen denken van nou, ik wil mijn nagels even eraf gebeten hebben. Kunnen jullie mij gewoon bellen? Danny Panadero, danny@dannypanadero.nl voor, daarna bijt ik zo jullie nagels eraf als ze wat te lang geworden zijn. Doe ik heel netjes, echt mooi en secuur, kan ik dat zo'n beetje af. Ja, dan spul ik ze daarna uit, heb ik ook geen nou ja, ik weet het ook, Carano. Nou, mensen, hebben we ook weer gehad, de nagelstudio's zijn weer open, u mag weer naar de nagelstudio. Kapper, doe ik ook op mezelf. Ik hoef ook nooit naar de kapper, mijn haar zit eigenlijk altijd goed. Dus mochten jullie denken van, nou, ik wil ook wel een stukje af, Danny. Misschien, dat ik dat zelf gewoon even ga doen. Dan ben ik ook een kapper. Kunt u maar boeken voor boekingen@dannypanadero.nl. Kom ik zo met de schaar en dan knip ik er zo een stukje vanaf. Goed, de hele cultuurindustrie, ja, ligt nog steeds op zijn gat. Misschien dat we in september weer wat kunnen doen, maar je weet het niet, hè. Maar ik denk dat het leukste is, want dat is mij ook opgevallen, mensen, dat Jaap van Dissel niet zoveel meer in beeld is. Heb je dat gezien? We waren de premier met Jaap van Dissel hadden we natuurlijk. Je premier Jaap van Dissel, die vertelde wat wel en niet mocht. Maar het is nu eigenlijk alleen nog maar persvoorlichter Mark Rutte die ons vertelt wat we wel en niet mogen doen. En dat het wat versoepeld wordt en dat soort dingen. Dus ik heb een beetje het idee dat de liefde tussen hun ook een beetje over is. Tussen de RIVM en onze regering. Maar goed, we gaan...